Elke woensdag kunt je kijken naar een nieuwe aflevering van Banken met Dree. En daarin gaan we over naar Dree Peters. En hij bevindt zich ergens op een bank in Midden-Limburg. Dree, waar ben je vandaag? Ja, op deze eerste regenachtige dag, na een paar weken, ga ik banken met een hele bijzondere mens. En de mens die ik een paar weken geleden trof, doordat ik hem een heel tijdje niet gezien had. En een zware tijd achter de rug had. Maar zijn optimisme, dat deed me zo goed dat mensen die op een gegeven moment echt door een hel zijn gegaan en toch zo optimistisch kunnen zijn. Ik ga spreken met Huub Jansen. En Huub, je ziet het al, Huub Jong. Hey. Huub, daar hebben ze vanaf 2012 verschillende keren flink onder het mes gehad in Maastricht. Eén keer, 2 keer voor een been te amputeren. Eén keer, nog een keer voor het lange been. En ik aantal kleine operaties voor en achteraf. En dan ben je nu een jaar of 2. Ben ik dus beenloos. Dus ik mag niet klagen, dus het gaat me redelijk goed nu. Dus, maar ik heb wel veel hulp van mijn vrouw. Dus alleen ken ik toch niet alles. Hè. Dus je moet me belef in de gang staan, dus dan word ik met de boven. Ja, en de bedgroepen ken ik dan zelf via een plank. Dus je leeft me dan niet op het ding en dan roet ik zo in bed. Hè. En dan kunt hij neven me liggen. Hè. Dus zo moet het. Hè. Ja, zo hoort het. Hè. Zo hoort het, ja. Dus, maar ik zeg, ik heb een rot tijd gehad, dat moet ik heel eerlijk zeggen. Pijn heb ik gehad, man, dat kan ik helemaal niet best begrijpen. Want ik denk, ja luister, 2 keer heel slecht gelegen dat de kinderen s'nachts nog hebben moeten komen. Met, dat ze me gaan bedienen willen. Dus dat ik eigenlijk zag van, ja, dat komt er toch niet meer door. En dan zei ook, luister, Esther gaat complicaties bijkomen. Wat moet er verder doen? Ja, zegt mijn vrouw, dan gewoon ik niet alleen nu, want dan gewoon ik even de meisjes halen. En toen zei de dokter, ja luister, de kind gaat tussenkomen dat er misschien net niet meer rolt. En dan moest ik dan zelf antwoord geven. Toen heb ik ook heel eerlijk gezegd, dan laat me maar gewoon. Dus want zo'n pijn... Maar ja, des te meer die optimisme van dich. Ik ken dich dat ze dus vroeger in de slechterie stinks. Ik ken dich dat je tegenkwam op het voetbaltraining. Dan ging ik altijd met SVC met. Ja. Een echte vaste supporter. En dan heb ze dit meegemaakt en dan school ze die optimisme uit. Net wie ik even trof, nog met de nodige humor. Hè. Ik zeg, geef het ook voordelen. Ja, ze zegt, gewoon niet meer naar de pedicure. Nee, naar de pedicure, ik kreeg geen zweetvoet meer. Dat scheelde ook een stukje. Maar ja, luister, die had ik dan nog liever dan dit. Ja, dat gelijk. Maar goed, die complicaties, we moeten voor even goed mee door. Hè. Dus dat kunnen we toch niet meer drukken. En dan heb je dus een elektrische rolstoel. Ik heb daar nu een hele mooie lijn gepast, dus dat gaat hoog laag. Dan kan ik dadelijk met die protheses omhoog komen. Protheses, toen heb je al heel snel de crisis bij de been. Je bent aan het lopen. Ik ben aan het lopen, maar dus, ik moet wel eerlijk zeggen, het is zwaar. Maar ja goed, ik kan er heel goed op staan, ik kan ook heel redelijk goed lopen. Dus met 2, want met 2 kun je niet zo goed voor als met 1. Hè. Dus de mensen niet op deze leeftijd al gaan, want ik ben 70. Dus ik heb me toch wel flink doorheen geworsteld. Dus maar wie weet loopt ze 10 meter, 15 meter? 40 meter heb ik deze week. 40 meter? Ja, heb ik deze week gelopen. Dus een beetje goed geluk aan de Olympische Spelen? Ja, misschien dat ik nog wel meedoen met de Vierdaagse in Nijmegen. Maar meneer, daar moet ik eerst geen meters voor maken. Hè. Eerst oefenen? Eerst oefenen, ja. Maar u hebt me ook verteld dat als ze door de stad gaat. Ja, loeser, ik vind dat alleen dat veegt dan, ja, loeser, de mensen hebben dan een beetje schrik. En dan durven ze zich niet aan te kijken of niet aan te spreken. En dan roept, ik heb een vrouw, die roept bij de rijn. En dan is dat goed. Hè. Kijk dan, maar die schrikken even. Maar dat is eigenlijk logisch, naar voetbaltrain gaan. In het begin, naar de jong ging kijken, toen was dat ook... Op een gegeven moment durfden de mensen zich niet aan te kijken. En die kom maar rustig erbij staan. Ik zeg, luister, maakt niks goed. Ik zeg, ik kan er alleen niet naar rennen. Ik zeg, maar de rest gaat alles, ja, nou van hand gaat alles prima. Hebben jullie schrik omdat ze dich kennen in een ander? Ja, als gezien is altijd lopen of naar het voetballen of gaan kijken. En dan is dat een beetje vreemd. Ja, luister, ik kan er best in komen dat de mensen dat niet durven. Ik kan er wel in komen. Ja, ik kan er ook in komen, maar het hebben ook mensen die bijvoorbeeld een gevreesde ziekte hebben. En anderen weten dat, dan gaan ze zo lui omzeilen. Terwijl die lui, nu hebben ze natuurlijk op die momenten dat ze wat minder contact hebben, precies dat contact nodig, of niet? Ja, luister, die hoeven niet bang voor mij te doen. Maar ja, dat is de schrik van de lui. Ja. Kijk, als ze dan eenmaal bij die staan, dan vertellen ze, dan doen ze, en er is er niks aan de handje. Maar dat heb ik ook gezegd, je komt wel rustig, wat maakt het nou goed? Ja, maar ja, luister, ik ken met dat best. Ik heb in de kinderen op de camping. Die kwamen al dag.
En op een gegeven moment hoorde ze dat. Het is niet naar het ziekenhuis gekomen. De mensen kunnen me op een goede zonnig middag stijgen met zijn vrouw. Die rende weg, die zit op de bank en overkant te janken. Ja, dat kost er niet tegen. Zo zijn er meer mensen. En schoonzus van mij kent dat ook niet zien als die bijna hetzelfde zo zien hoor. Ja, als je loeser kan te sleggen, dan kan die box liggen te rieten. Dat ga je dan niet, hè. Dat kun je automatisch, hè. Maar de boodschap van, ja, eigenlijk los van het feit dat optimisme, goed, niet iedereen zit hetzelfde in elkaar. Nee. En de boodschap moet natuurlijk ook zijn aan al die mensen, jongens, loeser, stap over je eigen scheide weer. Ja. En die mensen zijn dit anders toch? Du bent niet een andere Huub Jansen als 5 jaar geleden. Ja, oké, du hebt 2 benen zijn die afgenomen. Ja. Maar du bent nog dezelfde Huub Jansen. Ik vind zelfs nog zo zeggen, een hele bijzondere Huub Jansen. Ja, luister, ik ga er heel goed mee om. Ik heb ook tegen de mensen, ik kom toch rustig op een camping aan en zo. Er zijn er ook wel die er nu weer een beetje in komen zijn. Maar aan het begin, ja, die mensen ook, dat kost zich niet zomaar bij zijn. Hè. Ja, luister, dat is iedereen niet gegeven. Hè. En ook de mensen van 70 jaar, de janken, dat is wie een kindje. Maar er zijn ook heel veel kinderen, die staan eindelijk voor te kijken, die weten niet wat ze zien. Hè. Ik zeg, meisjes, kom maar rustig door. Ik zeg, en dan vertel ik er dat, dan is dat goed. Hè. Kijk, want nu die Ooghiese mensen was ook even, woont op een jonge straat bij mij. Op heb ze geen bij meer, want dat kind me van de lege school hebben, wie die mannen horen. Nee jongen, ik kreeg wel weer nu, jongen, een christen, weet je wie die spreken? Want een christen die, ja, dan zeg ik, die zin ze doen wat maken. Ik zeg, en die jongen, daar kon ik ook met die wandelen. Hè. Ik zeg, dan is het, van wie heb ik die beiden weer? Ja, zei er dan, ja, luister dat. En ook de kleine, die gaat heel goed met om. Die was geboren, daar hij zijn eigen bijna af, dus die zien dat niet meer. Dat is 4 kleinkinderen. 4 kleinkinderen. Maar wel, ik moet wel zeggen, dat is een wereldvrouw is, dat neven die zit. Ik heb een vrouw van Goten, moet ik eerlijk zeggen, wat die van mij duidt. En ook mijn dochters, en ook die schoonzonen. Ja, luister, ik ben er heel positief over. Echt super. Dat hebben ze nodig. Hè. Als ze geen toesfront hebben. Dus op de camping ongeveer sferen en die vrouw die drinken zich wien gedreven, ook een pilsje. Dan ben ik van die zo luister. Maar kijk, er zijn dingen wat ze moest missen, maar er zijn nog dingen die ze nog kent. Kijk, dan moesten niet de ganse op die bank liggen. En die hebben het eigenlijk ook gedaan dat ik zo thuis school kom. Kijk, dat ik een schrijf op kan zo en een keer met de mensen en een purtje kan vertellen. En dat ik eens een paar klein stukje maak. En daar heb ik het eigenlijk voor. Ik wil eerst niet. En later was ik in bed. En godverdomme, is ze nog 80 jaar is. Dan zit ze nog 10 jaar in de school. Hè. Kijk, maar dan moet ik eens toch eens een klein beetje gaan denken. En dan heb mijn dochter gebeld. Uit zijn dochter gebeld naar het ziekenhuis naar van hem. En die zag van ja, jong loeser, de komst maar. En dan kijken van wie het met de benen is, wie het met de hechtingen is. En dan zei hij dus prima. Wilt ze ervoor gaan? Ik zeg, ik ga ervoor. Toen zit hij er gewoon eens trouw voor. En dat is geluk. Geweldig. Dat is geluk. Maar wat is nu de boodschap van dich, Huub, en mensen die misschien vanzelf... Mensen wachten niet te lang. Vulke gaat in de been. Ik wil je niet bang maken, maar goed naar een dokter. Want ik heb nu weer nu zo dat ze de mensen toch weer sneller kunnen helpen. Toevallig heb ik het vanmorgen op de televisie gezien. Want Philips was daarmee bezig. Weer met nieuw soort voor vaten. Maar wacht niet te lang. Krijg je KIV of kind je niet meer lopen. Goed naar de dokter. En dan kan nooit te laat zijn dan. Hè. Want als ze... Zelfs als die KIV niks is, is het beter dat de dokter dat zegt. De dokter, dan zitten ze toch het helpen en dan zien die precies wat er is. Kijk, maar want ik ga KIV, de hoester die kwam uit de diepvries. Zal maar zeggen, zo steenkaart worden die. Hè. En daar kosten ze niks van doen. Die hebben eerst het teen afgezet, die waren al zwart. En ja, toen begon ze later met die ontstekingen en die been dat ik nog niet meer kon lopen. Ik moest me overal en vast, overal dat niet veel. Hè. Maar dat was niet te doen. Ja, ik kon ze ook niet meer. Het ging niet meer. Ik had pijn, dat ze gaan niet weten. En toen zei ik, hel gezag, zou ik tegen de dokter, draaf met de handel. Ik zeg, want ik gewoon niet meer kloten. Ja. Vertel ik je nog een keer even een kort mupje. De mensen die ook KIV, dat kwam bij de dokter zitten, ik heb KIV. En de dokter, dat heb ik ook drukker. En dan werm ik die bij mijn vrouw. Dus het zo, want is die vrouw vanuit aan toes. Jongen, dat het niet goed gaat. En hartstikke leuk. En voorzien is weer op een voetbaltrainer. En hopelijk een keer zongen dit zo. Maar met die... met de protheses, dat hopen we. Dus dat ik super. Een klein beetje om dat treintje lopen. Goed, jong. Laat het goed gaan. Jo, groetjes aan jong. Jongens, succes hè. Dit was het weer wat betreft banken met 3. En je weet het, je ziet jezelf bij TV 11. De zus zelf bij TV 11. Misschien tot de volgende week. Heb je nog iets te melden? Laat het dus weten. Laat de Olaf weten, laat mij weten of laat het Ton weten. Hartstikke bedankt. En hopelijk vallen er flinke druppels en hoef je de bloemen in water te geven.